Vandaag analyseer ik met Tony Verhelle de Toyota Urban Cruiser. Een nieuwkomer in het gamma van Toyota en dus zonder voorganger. Hij richt zich wel op dezelfde kopers als die van de intussen verdwenen driedeurs RAV4. Jacques Demarest rijdt nog met zo'n RAV4. Wel, ik koos voor de RAV4 omdat ik een mooie look vond, het uiterlijk. En je zit er wat hoger in, wat voor een veiliger gevoel. Ik koos voor de driedeursversie omdat ik het voor mij voldoende vond. Ik ben alleen, ik kan daar mijn grasmachine zelfs inzetten. Ik kan daar kleine, grote dingen inzetten. Ik kan die zetels toeklappen. En dat is ideaal voor mij. Ik verbruik zo'n 9 liter per 100 kilometer en dat zou wel iets minder mogen. De prijs-kwaliteitsverhouding is heel goed. Het onderhoud dat is niet overdreven, dat valt heel goed mee. Dat is niet meer dan met een gewone auto. Ik rijd al met mijn 5e, 6e Toyota en ik heb daar nog nooit geen probleem mee gehad. Ik ben daar heel tevreden van, heel betrouwbaar. Normaal is mijn volgende terug een 4x4 als het model me aanstaat. Oké, en bevalt de nieuwe Toyota Urban Cruiser, Jacques? Ik vind mijn model mooier als ik het zo op de foto zie deze. Maar ja, of dat ik hem echt zou kopen, ik moet hem toch moeten eerst in de echt zien. Tony, sinds het verdwijnen van de kleine RAV4 bij Toyota was er toch precies een beetje een leegte. Die wordt nu ingevuld door de Urban Cruiser. Ja, maar hij heet ook niet voor niks Urban Cruiser. Toyota wil eigenlijk verwijzen naar zijn icoon van altijd, de Land Cruiser. De grote Jeep. Echt gemaakt voor de woestijn, zou ik kunnen zeggen. Mm-hmm. En dit is de Urban Cruiser, dus een soort van kleine, vierkante, beetje Jeep-achtige crossover die het in de stad zal moeten waarmaken. Want dit is een vierwiel aangedreven versie, voor de duidelijkheid. En meestal staan we hier ook een beetje in het veld. Hij ziet er stoer uit. Hè? Die staat wat hoger op zijn poten nog dan de tweewiel aangedreven versie. Hij heeft ook die kunststof omrandingen van de wielen en zo, om er wat stoerder uit te zien. Dus hij is een inschakelbare vierwielaandrijving. En hij kan dus iets wat meer van de gebaande paden afwijken dan de gewone tweewiel aangedreven versie. Hij is vrij klein, hij is maar 4 meter lang. Hij is zeer compact. Het is echt wel zo'n vierkant autootje, hè? Dat is ook de bedoeling, hè. Je wil op compact afmetingen toch wel wat ruimte bieden in het interieur. En zo kan je natuurlijk ook makkelijker parkeren. Het is een relatief kleine wagen toch? Hè? En wil dat ook zeggen dat het een relatief kleine prijs is? Hij heeft geen kleine prijs. Hij is wel volledig uitgerust. Dus het wil mensen aanspreken die eigenlijk een comfortabel klein voertuig willen hebben waar ze zich toch mee goed voelen in de stad en die toch iets kunnen vervoeren. Achteraan ziet hij er stoer uit. Het is precies een soort... beetje Amerikaans, doet me een beetje denken aan de Chryslers. Wel, nu je Amerikaans noemt, deze auto wordt onder de naam Scion, dat is ook van Toyota trouwens, wordt ook verkocht in de Verenigde Staten, waar hij een 1,8 liter motor heeft. Dezelfde looks, maar ongeveer $15.000 kost, terwijl je weet dat hij hier bijna €20.000 kost. Dat wil dus zeggen dat de Amerikanen veel beter af zijn. Maar de uitrusting verschilt natuurlijk enorm. Er is een koffer, het is geen grote, maar goed, het is een kleine wagen. Hè? Op 4 meter kan je natuurlijk geen wonderen verrichten. Ja. Er is wel een nadeel aan deze versie, de vierwiel aangedreven versie. Door de techniek kan je de achterbank niet verschuiven. Mm-hmm. Dat kan je in de tweewiel aangedreven versie wel. En dan heb je natuurlijk een moduleerbaarheid tussen kofferruimte of passagiers, wat je hier niet hebt. Daarom denkt men dat ongeveer 80% van de auto's waarschijnlijk tweewiel aangedreven versies zullen zijn, eigenlijk om praktisch te zijn in de stad. Ja. Laat ons eens kijken naar binnen, naar die rijkelijke uitrusting. Oké. Tony, op het eerste zicht denk ik, het is sober, maar het is wel mooi. En het is wel degelijk goed uitgerust allemaal. Hè? Ja, er zijn heel wat dingen standaard op alle versies. Onder andere heb je hier die elektronische stabiliteitscontrole. Op alle versies standaard, wat dat toch niet zo evident is in dit segment van auto's. Je hebt allerlei dingen die je natuurlijk nog kunt daarna bij bestellen. Je hebt een navigatiesysteem waar je kan bijbestellen. Je hebt zetelverwarming waar je kan bijbestellen. Je hebt aardig wat vakjes en... bekerhouders, je hebt een aansluiting voor auxiliary, zoals ze dat noemen, dat is voor de iPodje of de MP3-speler. Je hebt een zeer designmatig gestyled instrumentenbord met alles in één
in wijzerplaat, zou ik zeggen. En daarnaast heb je twee andere dingen waar eigenlijk minder te zien is. Maar de wijzerplaat hebben ze de toerenteller en de snelheidsmeter in elkaar gedraaid om toch weer een beetje trendy look te hebben, om eens iets anders te doen. Veel ruimte ook voor een klein wagentje. Ja, dat is dus de bedoeling. Hè. Je hebt een vierkant auto. Ook achteraan, redelijk. Ja, wij zitten nog redelijk ver achteruit en toch is er nog wel wat plaats achteraan. Zeker voor twee mensen. Drie zou ik aan, de smal is een beetje te smal misschien, maar vier mensen kan je er makkelijk in zitten. Dan heb je nog de koffer die we er straks gezien hebben. Het is een auto eigenlijk gemaakt voor de stad. Je zit een beetje hoger dan de gemiddelde autobestuurder. Kortom, een geslaagde oefening. Dat is een geslaagde oefening. Jawel, verbazend veel ruimte in een relatief kleine auto. Maar overtuigt de Urban Cruiser ook met zijn rijprestaties? Tony, we hebben net een ritje gemaakt met de vierwiel aangedreven versie van de Urban Cruiser. Dat rijdt aangenaam, hè? Dat is juist. En hij is zelfs wat comfortabeler dan de tweewiel aangedreven versie, doordat hij iets hoger staat, iets meer veerweg heeft. Maar het is algemeen genomen toch wel een comfortabele auto, zeker in de stad. Ook omdat je er gemakkelijk in en uit kan stappen. Ja. Hij is ook compact, goed overzicht. Allemaal dingen die zeker van pas komen in de stad. Je kan hem ook krijgen met twee motoren, een 1,3 liter benzine of een 1,4 liter diesel. Allebei met een 6-versnellingsbak, maar enkel met die 6-versnellingsbak, wat ik wel een beetje raar vind. Geen automaat. Ja. Voor de stad zou dat toch wel mogen. Nu, de 1,3 liter, die heeft wel een stop-startmechanisme. Dat kennen we al van bij BMW en zo. Dus als je aan het verkeerslicht stopt, dan valt de motor stil. En het is pas als je dus de rem lost en de ontkoppelingspedaal op laat komen, dat de motor terug start. Ja. Dan ben je weer weg natuurlijk. Dus dat zet aan tot zuinige rijden. Er is ook een verklikker die zegt, nu kan je al opschakelen en dergelijke dingen. Maar zoals gewoonlijk, zuinig rijden, dat is vooral de bestuurder die het bepaalt met zijn rechtervoet. En de techniek kan alleen maar helpen natuurlijk. Voor €17.860 haal je de goedkoopste Urban Cruiser in huis. Zijn 1,3 liter benzinemotor verbruikt gemiddeld 5,5 liter per 100 kilometer, wat overeenkomt met een CO2-uitstoot van 129 gram per kilometer. Jaarlijks betaal je voor een Urban Cruiser met deze motor €165,4 aan verkeersbelasting. Tony, wat is jouw conclusie over deze Urban Cruiser? Wel, het gaat in de eerste plaats om een stadsauto, vandaar Urban Cruiser natuurlijk. 80% tweewiel aangedreven zal ook daar gebruikt worden. Waarschijnlijk door trendy mensen die al iets rijker zijn, want echt goedkoop is hij niet. Natuurlijk, als je hem in vierwiel aangedreven neemt, zoals hier, dan kan je er ook een beetje de gebaande paden mee verlaten. Maar het blijft toch wel hij is bedoeld voor de stad.